Ja, ze verklaren me af en toe voor gek. Wij zijn op Vliegbasis Leeuwarden op kop 09. En we zitten bij de modelvliegclub LSC Area hier in Leeuwarden. En bestaat sinds 1950 al en we vliegen hier ook al sinds 1950. Deze baan is ook belangrijk, zelfs voor Defensie, dus die wordt elke dag wel gebruikt. En daar mag je hem dan op vliegen? En dan mogen we zo vliegen. Ja, dat is fantastisch eigenlijk. Modelvliegen, hoe kom je erbij? Ja, hoe kom je daarbij? Dat is een soort virus waar je in één keer mee geïnfecteerd raakt ergens. Ik ben zelf op mijn 13e begonnen hier bij deze club. Maar toen stond alles nog heel erg in de kinderschoenen. Want de techniek is natuurlijk door de jaren heen heel erg veranderd. En een stuk moderner geworden en werkt ook natuurlijk werkt gewoon ook altijd. Vroeger was dat wel eens een wens dat je een hele dag kon vliegen. Maar tegenwoordig is dat, de techniek is gewoon super geworden. Je hebt een mooi oud bakje, wat een vleertuig. Nou, het lijkt ouder dan dat het in werkelijkheid is. Ik ben vroeger als 16-jarige bij de Marine Luchtvaartdienst gekomen. Omdat ik vliegtuigen wel leuk vond. En dan heb ik 6,5 jaar in de echte vliegtuigen gewerkt. Ook meegevlogen als bemanningslid. En ik heb 30 jaar ook ben ik sportvlieger geweest. En ja, bloed kruipt wat niet gaan kan. Maar het is wel een club voor mij, nou toch wel een man op leeftijd, kan ik het zo zeggen? Dat kun je rustig zeggen, ja. Ik ben 75, dus ik ben niet een van ja, ik ben wel een van de oudsten, maar ja, de jongste die zit dichtbij helaas. Hè. Dus wij moeten het eigenlijk toch van de jeugd hebben, zeggen ze dan steeds. Maar ja, het wordt hem eigenlijk niet. En de jeugd is soms van korte duur. Die gaan naar een modelbouwwinkel. Die kopen een schuimpje, zoals wij dat dan noemen. Kant-en-klaar model. Dan vliegen ze ermee totdat die kapot is. En als je een rijke pa hebt, dan krijg je een nieuwe. En anders dan is het met de hobby afgelopen. Ja. Next level modelbouw, of net? Jazeker, ja. Hoe ver ga je met modelbouw? Ja. Nou behoorlijk of net? Ja, je kunt veel verder, maar dit is wel heel mooi. Dit is mijn ultieme inderdaad. Mijn droom is uitgekomen, laat ik het zo eens een beetje stellen. 40 jaar terug zijn we begonnen. Dan op een gegeven moment krijg je huisje, boompje, beestje. Dan legt de hobby eigenlijk in de prullenbak. En ik heb dat nooit weggedaan. En toen ik op een gegeven moment opgehouden ben met sporten, toen heb ik het weer opgepakt en dit is eigenlijk ook een soort sport. En heel leuk. Ja, mooie tijdverdrijving. Ja, wat maakt het voor jou zo leuk dan? Nou, de spanning die je er hebt, het bouwen zelf, hoe maak je de kist klaar, wat wil je met het ding, wat voor motor kies je erin, het uitzoeken, dat is al heel mooi. Dus de hele beleving naar zo'n kist toe, dat doe je ook niet in een week. Hè. Daar ben je misschien wel een paar jaar mee bezig en dan bouw je hem en dan daar ben je ook nog een jaar mee bezig en dan vliegt het en dan is dat een kick. Ja. En die spanning blijft ook altijd nog wel. Je bent altijd toch nog best wel zenuwachtig als je gaat vliegen met zoiets. ...300 km per uur ongeveer, topsnelheid. En daar moet je wel weten wat je doet. De veiligheid staat wel voorop. Brandblussers staan bij het paraat. Je moet gewoon wel weten wat je doet. Om de mensen denken. En daarom kun je dat ook niet op een weilandje bij de boer doen. Dat kun je gewoon niet maken. En hier zit een hele mooie vereniging die dat wel biedt. Dus dat is wel heel mooi.
gedreven de oren om piloot te worden als een iets jonkje? Of? Nee, eigenlijk Nee? niet. Nee, Oh. nee, eigenlijk niet. Nee, want het is wel een veilige hobby natuurlijk. Je staat op de grond en met jezelf gaat nooit wat mis. Ja, dat kan, maar over het algemeen gebeurt dat natuurlijk niet. Maar ik heb niet echt de drang gehad om te vliegen. Had je wel eens wat skiën gehad? Ja, iedereen heeft wel schade gehad. En, ik ben op mijn 13e begonnen, dus ja, je hebt altijd wel schade gehad. De hobby is ook een stukje bouwwerk, een stukje techniek wat erachter zit. En dan de lol van vliegen en met elkaar een gezellige club. Bent er al je man? Het zijn allemaal mannen die vliegen, ja. We hebben geen dame die vliegt. Hoe kan dat dan? Ja, dat is best moeilijk om die dan blijkbaar geïnteresseerd te krijgen. We hebben landelijk bij KNVVL hebben we een paar, maar dat houdt ook echt wel met een handvol op. Ja. Dus ze mag wel komen, de vrouw. Ze mogen zeker komen, ja. Dat maakt het misschien nog wel leuker allemaal bij elkaar. Ja. Normaal had ik hier Jood Net West. Maar omdat Jim hier weer, ik denk van nou, het is misschien wel aardig om met mijn model eens even achter de présence te geven. Ja. En, want ja, dadelijk WK, dus hij moet wel heel blowen. Hè, dat, Je dochter dan mij aan een WK? dat doe ik nog mee voor de 7e keer. En deze keer is hij in Engeland en dat is dus nou ja, wel een uitdaging, want de Engelsen die zitten heel goed in deze hobby. Wat giet het dan om bij een WK? Hoe kun je scoren? Nou, hoe kun je scoren? De wedstrijd bestaat uit 2 delen. Ten eerste wordt er gekeken of jouw model net zo lijkt als de echte, natuurlijk op schaal. En daarna gaan we dus 3 vluchten maken. En de 2 beste vluchten die tellen voor de puntentelling. Was je eerder wereldkampioen geweest? Of? Nee, nog net. Nee. Ik ben wel eens Europees kampioen geweest. Ja, in de wereld is mijn 8e plaats de beste. Echt wel fanatiek ermee te aan. Ja, ze verklaren me af en toe voor gek.